Wat deed er dan aan de hand? Nou, Jannie is daar. Hij is zo lam en dat rond niet. Hij knarst zijn tanden zeg maar, en dan heeft hij gaat pijn. Dus ik denk al dat is in de war. En hij laat me nooit. Hij is wel oorlog 2 dagen bezig geweest. Oh, wat kwam? Niks. Nou, s'nachts erouw. Ik niks. De oren thuis. Wij westjen. Nog niks. Ik vertrouwde het niet, dan hebben we de veearts bellen. Nou, en toen zei de veearts, nou is het net best. De baarmoeder wie barsten, zeg maar, die weer kapot. Ze bloedde daar. Nou, en dat is wel heel zielig. Dat een spuit kreeg. Ja. En hoe zullen je Jannie je herinneren? Nou, als een hele lieve guide, die kwam altijd heel gauw bij je en die wil graag onhelpen worden. Ja, zo zou we haar herinneren. Ja, als er onrust in de stal wie dat kon direct aan hem zien. Zijn geluid weer was, dat kon direct zien. Hij was een hele attente guide weer. Ik mocht er meestal maar rennen. Ja, het is wel, ja. Het is, Dus, Je ook goed maar. ja, ik mocht altijd maar herinneren. Want je moet elkaar ook een beetje onvelen. Ja. Dus nou, dat kon altijd nog heel goed. En een tv-ster. Ja, en tv stellen. Nou ja, ze is naar Utrecht geweest. Ze is op de televisie geweest. Ja, dus we hebben haar altijd... Ze leeft niet meer, maar we hebben haar nog wel op een dvd. Dus dat kunnen we haar altijd nog wegzien. Dit is de tweelingzus en ze heeft wat dagen langer mee te horen. En dit is gelukkig wel goed. Ja, dit zijn de 3 guidjes van de tweelingzus van Jannie. En daar ben we ook zo blij mee. Die bent 3 hele mooie lammen. Dus de toekomst ziet er wel mooi uit. Dus ja, het is triest en het is gebeurd, maar dit brengt je weer verder.